Cambuur treft concurrent Go Ahead Eagles. Snitswiet-Zwart in strijd tegen degradatie. En Jorrit Bergsma weer even thuis in eigen Oudeborn. Dit is de sport van Peerske Manje in april. Goeioen en welkom bij Boppenslag. Ljouwert wie de aanroende dagen het centrum van de internationale korfbalvrouwt met het vrouwtkampioenschap. Ik daar wijdweidig omdenken van Joen. Maar eerst voetbal. Sportclub Cambuur moest het van de middag opnemen met zijn directe concurrent Go Ahead Eagles. Beide ploegen strijden voor de plakken die het rug jouwen op deelname aan de play-offs. Go Ahead had 3 punten meer dan de Ljouters en dus kon de ploeg van Henk de Jong van de middag een goede slag slaan. Alroene Vreed verleer Cambuur met 2-1 van Almere City en dus had de ploeg wat rug te zetten voor eigen publiek. Go Ahead Eagles won met 3-2 van koprenner Sparta en dus werd het een drege opjefte voor de ploeg van Henk de Jong. Michiel Hemmen. Mooie stekpaas op Melvin de Leeuw. En het eerste schot van de wedstrijd komt van Cambuur kant. Melvin de Leeuw. Promes vindt Antonia. Creatieve speler aan de kant van de Eagles. Zieke 10-2, maar Kolder krijgt de bal weerom. Antonia, goede kans, maar een prima redding van Leonard Nienhuis. Bakens. Hemmen liet rennen voor Wout Drosten. Die zet goed terug en houdt uiteindelijk de ingooi oer. De ingooi neemt de rap. Wout Drosten op Juri Rozen. Michiel Hemmen, combinatie met Tigadouini, bal waarom naar Hemmen en dan schieten. En het is 1-0 voor Sportclub Cambuur na 20 minuten. De 15e goal van Michiel Hemmen van dit seizoen. Begint alweer maar die rappe ingooi van Wout Drosten. Via Rozen en Tigadouini komt de bal uiteindelijk uit bij de topscutter van Cambuur. 1-0 voor de Ljouters. Almakrini. In de langs, maar wil het vasthouden. En dus een vrije trap voor de Ljouters. Oebeles Kokker achter de bal. In één keer. Gevaarlijk. Nick Marsman zocht dat die bal over de goal gaat. Rozen naar de Leeuw. Vindt Michiel Hemmen, de man van het doelpunt in de eerste helft. Hemmen, knappe actie. Waar zit er voor de goal? Nimmen van de Ljouters. En dus kan Misicjan opromje. En een goede actie van Michiel Hemmen. Sandro Schenk kan opbouwen. Maar goed storend werk van Michiel Hemmen. Die het goed in de wedstrijd zit. Hemmen, vrij voor de goal zit Tigadouini. Dit moet de 2-0 wijzen. En dit is de 2-0 voor de Ljouters. Adnana Tigadouini. Maar het goede tarriedende werk is van Michiel Hemmen. Hij troeft Sandro Schenk. Oh, vrot hem er terug in. En behoudt dan ook nog het oerschog. Is net zelfzuchtig. En gunt Tigadouini de 2-0. Bakker. Rond om te zitten en toch dat goed. Maar een redding van Marsman. Hoekskop bloedsteen van Kokker. Scherp op een peel. En Sab in de Ljouters dicht bij de 3-0. Promes. Wat kan Go Ahead Eagles nog in de slotfase? Promes is Bakens voorbij. En dan het schot. Maar in de kwarte hoeken zit Leonard Nienhuis. Die zijn goals kan houdt. Cambuur liet de teugels wat vieren. Wit dat de buit binnen is. En liet Go Ahead Eagles komen. Promes. Voor de goal. Kolder. Hij hoefde de voeten maar zien te zetten, maar hij docht het net. Goeie mogelijkheid nog in de slotfase voor Go Ahead Eagles. Van Marnix Kolder. Maar hij mist. En zo wint Cambuur in eigen huis met 2-0 van Go Ahead Eagles. En is Michiel Hemmen met een doelpunt en een assist de man van de wedstrijd. Een mooie oorwinning dus voor Cambuur op die directe concurrent Go Ahead Eagles. Na 12 verliespartijen en een mooie opstekker voor de ploeg van de Jong. Nou, ik heb van de voren wel een goed gevoel hoor. En ik hou Ron en Vreed wel. De wedstrijd Almere, ik net natuurlijk de uitslag, maar wel hoe we dat dienen hebben, ik best wel een goed gevoel hoor. Nou, dat had zich mooi voortzet. Hè?
Het was wat minder allemaal eventjes, een beetje moeizaam, vooral het aanvallen. En ja, vandaag lukt het uiteindelijk wel weer, dus dat is ook voor mijn vertrouwen heel goed. Ja, hoe kan het, zo'n moeizame periode? Dat is gewoon, ja, dat heb je soms in een seizoen. De winter. Het was vandaag weer zon, hè? Dan ga je automatisch harder rennen. Je bent een mooi weervoetballer. Nee, ik wou het bijna niet zeggen, maar het lijkt erop. Ik had genoten van de jongens, hoe ze druk zetten, hoe ze de tweede boom won, hoe ze als een soort giele moes door het veld gang. Daar had ik echt van genoten. Hè? En in het voetbal maar we nog beter worden. Troch de oefening klimt Cambuur nou naar het 5e plak. De stand is wat flatteerd. Cambuur had nogal wat wedstrijden minder spelen. En boven dat is in deze stand ik nog net mee rekenen dat Veendam, zo goed als wis, failliet is. Vreed speelt het Cambuur weer thuis in de nummer 12. En dat is FC Os. De topklasse dan. Snitswiet Zwart kregen sneu een gevoelige tik. Troch maar 4-4 te verliezen van HSC 21. Het wordt heel die dreger om degradatie vat te komen voor de ploeg van Johan Grote. Van de Medicaam WKE die het vierde stiet op bezitten in Snits. Weenst biedt perspectief voor de Snitsers om de onderste ploegen dicht bij elkaar te staan. Het is de vraag hoe Snits het 4-4 verliest in HC in 20 vertat had. We zijn hier in de 5e minuut van de wedstrijd. Ierland Derguti. Komt de bal wat gelukkig van de voeten van Mark Hommel van der Veen. En die twijfelt net. Stiet het al na 4 minuten 1-0 voor Snitswiet Zwart. Prima begin voor de Snitsers. Mark Hommel van der Veen. Hier lid hij keeper Diederik Egbert bang maar kansleers. Snits hier van de win de eerste helft. En houdt WK er goed onder in het begin. Weer Mark Hommel van der Veen. Maar die inzet die gaat niet onken. Die WK dan niet. Ja, wist wel. Hier een hele goede mogelijkheid. En dan zou het schierschotter Maarten dubbelt dat de bal in de erem komt weer van Ahmed. Maar nevens mij kreeg hij hem gewoon op het borst. Hij had ik de pine. Maar de strafschop is jong. Maar dan een geweldige redding daar van de keeper Kevin van der Meulen. Die de inzet van Jos Hooiveld pakt. Voortletter op een EWK. En dat is de kans voor Eleveld, maar het is weer het goede uitkomen van keeper Kevin van der Meulen. En zo bedoelt de voorsprong voor Snits. En bedoelt er neer door als de hoekskop. Robin de Meijer. Prachtig zat hij daar zien, de man kwijtrekkend. En dan de voorzet. En daar staat op een nee Jan Hooiveld, maar zijn inzet gaat over de goal heen. Aan de andere kant dan de vrije trap voor Snits. Mark Hommel van der Veen. Dan wordt de aanvallende bal hier op terug Nikel en Soka. En wat een prachtige treffer, de 2-0. Nikel en Soko. Hij zit die bal mooi gevoel in en dan is keeper Diederik Egbert bang maar kansleers. Wat een opstekker van de ploeg van Johan Grote. De extra tijd bedraagt dan 1 minuut. WK hier nog eens voor de goal van Snits. Een scrimmage. En dan komt de bal voor de voeten van Jan Hooiveld. En dan mooi wat een lokkig punterke. Wordt het nog 2-1 correct voor de T. En de tweede helft het WK dan voor het lapje. Jan Hooiveld. Hij dreigt het. Gaat naar binnen. En wat een uithaal van Jan Hooiveld. Daar het Kevin van der Meulen geen antwoord op. De bal bedaart in de kruising. Een schitterende goal. En zo staat het 2 gelijk. Een domper van Snits. Maar ze pakken het weer op. Hier het C het andere jaar. Maar keeper Bangma staat de plak. Goeie mogelijkheid voor Snits om op voorsprong te komen. De wedstrijd rent dan nooit aan. 88e minuut. C het andere jaar. Komt je terug nooit der Guti. En die houdt het oorzicht. Sjocht Ramons hier op Batalla en die prikt hem dan in de uiterste hoeken. 3-2 voor Snits, maar nog 2 minuten te spelen. Dan liep je de 3 punten voor de Snits wel binnen. Terug deze goal van Batalla. Maar dan blijkt dat de extra tijd 5 minuten is. En we zijn hier in de 92e minuut. De inzet en dan de hectiek hier in het strafschopgebied. De bal komt er nu de kluts. Van de voeten van invaller Meertens. En zij is op een valreep dan nog 3 gelijk. 1 punt van de ploeg van Johan Grote. Maar nog 4 wedstrijden erin wordt het wel penibel om degradatie te ontrennen. Wij zijn nog steeds niet kansloos en we weten waar het ontbreekt en dat is aan het scoren vermogen. En
Maar dat begint nu ook te lopen, hè? Want je zet een paar goede uitslagen neer. Maar we houden gewoon vertrouwen, want er zijn nu nog steeds 15 punten te verdelen. Dus, en zolang de jongens dit kunnen opbrengen, komen we een heel eind. Hij bleef altijd positief. Johan Grote. Snits wat pakt een punt, maar bleef er maar laatste. Komende snij speelt Snits weer een thuiswedstrijd. Dan in de nummer 10 en dat is JVC Kuik. En die Oren Snitser club. Spanning voor ONS Snits, maar nog zo'n wedstrijden binnen ze in volle strijd om het kampioenschap. Sneu wie Flevo Boys het zinstander, de nummer 11 in de haatklasse. De wedstrijd is nog maar 3 minuten onderwijs. ONS krijgt al een hele grote kans. Curti González hier mooi de actie. Het is fractie, maar hij krijgt hem weer om op Martijn Rozenburg. En de rechtsboeten van ONS Snits maakt het uit 3 minuten dus al de 1-0. En het werd al gauw 2-0. De actie aan de linkerkant. Arnold Hedder van de weekend nog de man van het jinnige doelpunt. Zorgt er nou voor dat Jurien Bosma een punterke een echte spitse goal maakt. En dus 2-0 al de stand voor ONS Snits in Flevo Boys. De tweede helte dan. De actie is hier van Harvey de Boer. Het jonge talent van ONS Snits maakt het heel vrij aan in de kruising. En dus de 3-0. Een talentvolle jongen aan de kant van de Snitsers Harvey de Boer. En het wordt nog slimmer voor Flevo Boys. Want hier is het eenvoudige kopbaltje van de onfieder van ONS, Chris de Wacht. Flevo Boys dat dus in een volle strijd is om degradatie. Maar Tafri is niet in de basis. De keeper Hessel Altenburg en ik Arjen Posma. Maakt het toch nog een eerder treffer. Want uiteindelijk een fraaie actie nog. Deze van Janno van der Wal. Die brengt de eindstand op Fjouweringen. Maar ONS Snits doet in de strijd om het kampioenschap goeie zaken. Dit is natuurlijk super. Nummer 2 en 3 verliezen en we zelf winnen met 4-1. Ja, is gewoon super. Alleen een paar gele kaarten. Dat is dan jammer nog. Dat Curti die is dan geschorst voor volgende week. Maar voor de rest, alles is goed. Nou, en dat is mooi. Terug de oerwinning. En omdat de nummers 2 en 3 allebei de verlenha, rennen de Snitsers uit. Het gaat is 6 punten met de nummer 2 en boven dat hebben ze nog een wedstrijd in te heljen. Komende sneu, dan neemt ONS het op in de nummer 4 en dat is Staphorst. Die ploeg woensneu van Harkemasse Boys dat nou 9e stiet. Joen speelt het Harkemasse Boys in ACV. Hij had zijn seizoen geweldig goed afsluiten met een vrouwtitel op de 10 kilometer in Sochi. Maar nu is het even de zin verzetten om hem op te laden voor dat wichtige Olympische jaar. Jorrit Bergsma van Oudeborn. En hij docht dat in Amerika met zijn vriendin Heather Richardson. Maar eerst weer nog even thuis bij Huitemem in Oudeborn. Verslagjouwer Roelof de Vries gaat op bezoek. Het is wel lekker om gewoon weer thuis te wezen. Je bent al wel vol prot onderwijs, dus soms heb ik echt wel de behoefte om gewoon thuis in wonen te wezen. Oudeborn, ik ontkom er net aan uit en terug, maar ik toch even nog weer waarom. Die gewoon Oudeborn, omdat ik net aan die ontkom. Het doelhof terug, de wijze del. Oer dezezelfde stille roen ik op mijn klompjes om. Ik ben net meer dat jonkje dat aan het wetter dreemt, maar het bloot al aan de bomen nog dit terug mijn hette streelt. Ik kom naar thuis en gewoon die naar eigen eikens bakken en gewoon in je eigen eten. En ja, dat mis je toch wel naar vreemd. Dus bij het mem. Ja, precies. Dit is de wijnaar. Ik werk op Bennebeen. Ja. En mijn hele leven Oké. Sorry. Ah, dus mem. Hoi mem. Hoi. Oh, de hoen matte. Ja. Zo. Nou ja, dit is mijn kamertje. Oké. Net bordgroot. Nee. Maar ja. Genoeg. Genoeg. Nee? Mem ik even komen? Ja, sorry. Ja, wij moeten toch even weten hoe dat is. Hoe dat is? Mem van een wereldkampioen. Hij het net van mij? Nee? Nee. Oh, van hij dan of? Als je komt, ja. Ja? Ja. De kooistraat. Oké. En hoe hij ook zit te zien, oude steun? Nou, ik ben er al een paar keer bij wij geweest. Ja?
Oh, ja, hoe maakt Nou dat? ja, de rondetijden die ronden op lijst op. Ik denk, nou, ik weet het net. Dat, Nee. maar hartstikke nou. Oh, ja. Rondetijden en vergelijken. Kwam goed gelukkig. Ja. En daarna? Hm? Zo grutsk als een ja, echte mem, zoek ze. Ja, ja. Op lijst vind ik gewoon, maar is helemaal net zo vanzelf. Nee. Dat, ja. En dan, nou ja, Bob en Sven en verslaan, dat is ook wel leuk. Dit is het centrum van Oudeborn. Zo? Ik weet het al, ja. Nee hoor. Want daar heb ik het jeugdcentrum. Dus daar wel op stap best. Oh, zo. Dus achter een verhaal, jongen? Ja. Ja? Poging wel. Ja, dat hoeft nou nog meer, hè? Nee, klopt. Ik ben nou winkelaar al. Harry Richardson, ja. Ja, ik heb me misschien niks om, maar ik dacht wel, hoe had hij die aan de haak slaan? Ja. Hoe je dat gong? Vreeg me daarna. Ja, dat was een lower, maar daar heb ik niks van hoeven doen. Die had mij binnenhalen. Dus, echt hier? Ja. Oké. Yes. Ja. Dus verliefd? Ja, zeker. Haast voor jou weekend naar Amerika? Ja. Ja, daar heb ik echt nog 10. Dus ja, daarna komt de Olympische Simmer komt er rond. Dus dan moet er weer het werkje. Dus dan zie je elkaar net zo vol. Dus ja, de Simmer is wel langzaam. Wat is dit? Ja, ik ben fans. Ik ben echt fans van jou. Ja. Grappig. Wel bijzonder. Ja, ja. Kamers thuis, wat die man die denk ik het shotje wou. Ja. En toen zeg ze dit. Ja, tuurlijk. Want ik kom eerst uit het Warpje in Rieden door de Breg en dan sla ik hier links uit. Dus ja, ik vond het wel heel leuk dat ze dit zien hebben. Ja. Ja. Sinds jaren ben ik helemaal van Sven nou. Oh, je wien is altijd van Sven en nou bij hoe stapt? Ja, ik ben voor Sven omdat hij Fries is, maar Oudeborn gaat voor. Ik zit mij trainen in eigen voor de televisie. En echt wie, hè? Ja, echt wie. Mooi. Dan ben ik net eens een bejaarster, maar ja. Zagrutsk. Helemaal top, Zagrutsk, ja. Hoe is dat voor jou om samen een wereldkampioen hier nou, prachtig toch? Ja, weet je, jongen. Tenminste in het dorp. Het klundert er ik hoor. Ja, jongen. Even al de vlaggen. Wat een feest is. Ja, weet je, jongen. Ja, je erbij. Je gaat er even niet een extra op dronken? Was volle prijking, nou de vlaggen even uit. Olfstedentocht. Heel februari is Olympisch Spelen, begin ik. Ja. Wat was dan? Ja. Als die kar al van jezelf maakt in die hollen? Ja. Ja? Zeker. Ja. Moest hem wel spreken. Ja, als je bij Elfstedentocht, dat is toch ja, mijn grootste droom wel, zeg maar. Dat is ook gewoon, ik zoek me ook net van aan dat ik die oer zou slaan. Dus als de echte kans op mijn Elfsteden is, dan is dat het voorbeeld. Maar dat zou net zo mooi zijn als dat het het komt er heel moeilijk uit nevens mij. Ja. Dat is een hele moeilijke kaart. Ja, maar ja, Elfstedentocht giet boven alles. Boven alles. Ja. Tja, hele dilemma's ben dat. Yannick de Jong van de Gediek had Peeskeman die Joertus de internationale gasbaanrace in Balkbrug won. In een spannende finale wist er Mark Stiekema uit Stadskanaal en Dirk Fabriek van Jobbegeer knap voor te blijven. Beide Molly waren respectievelijk twats en trets. En de basketballers van Ares in sporthal het Kjellediekje maar liefst 169 won van Amsterdam. De Leouters hien geen enkele moeite met de Amsterdammers. Bij rest er een comfortabele tussenstand van 51-33 op het boord. En na rest ging de Leouter doelpuntenmachine terug en koerde de ploeg van coach Erik Braal uitrennen naar deze Meunsterwinst. Topkwoordbal in Leeuwen dit weekend. Snijn waar de finale van het WK onder de Njontjes spelen tussen België en Nederland. De Belgen wonnen in de hele finale, maar krekt van Chinees Taipei, wils de Nederlanders Rom van Engeland wonnen. Nederland, maar Jetse de Jong uit Oudegeer Smellingeland in de basis, wie dan ik favoriet. En Nederland hier het dreigt in de Belgen. Al komen ze hier na een aantal minuten spelen op een voorsprong. Door een afstandsschot van Jimin de Vries. 3-2. Maar België toont hem een hele goede strijdpartner. En de Belgen die binnen ek in de Lietse kansjes heel toek. En komen hier op 6 gelijk terug Kobe Nijens. En voor het skoft, mij nog 2 tellen op een klok, zal het zelfs nog mooier worden voor de Belgen. Want het is Dimi Isenborgs
die het in de zomer de 9-8 voorsprong voor België ontekent. Onder tasje en eeg van de Marokkaanse delegatie zorgen ze dat de Belgen in die tweede helft die voorsprong een skoft volhouden kennen. Verkopen Nijens. Maar dan is het Nederland wat spiekers met koppen slaat en er komt volle meer vuur uit. Jetse de Jong, de Fries in het Nederlands team, tekent hier voor een verschil van 3 punten. En zorgt daarmee voor de uiteindelijke eindoorwinning van 16-14 in het voordeel dus van Nederland. Voor het eerst in het 18-jarig bestaan van het jeugd WK Korfbal mocht de organisatie een Arabisch land begroeten. Marokko had de primeur. Het Marokkaanse team kreeg onderdak bij mensen van LDODK op de Gediek en waar traint troch Friesomutens André Kupers. We volgen de Marokkaan op de slotdag van haar jeugd-WK-debuut. Snijdemoorn Saanoeren. Op een Gediek treffen we 2 Marokkaanse vrouwen bij haar gastgezin. Het is de slotdag van het WK onder 19. Dat grote indruk maken had op het Marokkaanse team. Nou, het is een grote happening voor ze. Het is al je naai en ze beleven het. En ze worden er heel wurg van, want het is heel vol. Ze moeten vol sporten op een dag, de business net went. Ze hadden heel week getraind van tevoren. Ze winnen eigenlijk al wurg voordat ze erom gong. Maar ja, ze genieten ervan en ze zijn heel dankbaar vooral voor alles wat ze hier mij zien leren. Doet ze jaren dat topkorfballer André Kupers haar burgerlierde zoe, wien ze uit de schroeven. It was great, actually. It feels good because first we didn't know who are the best players and who was the best, everything. So when they said that you are going to be trained by the best player in Holland, we were like, oh my God, this is going to be good. And it really went good. We had a lot of things from him. He gave us a lot of stuff. He taught us, we can say, a lot of things. So we thank him so much. Voor Marokko is het toernooi al voor een paar slagen. Voor het eerst in de historie werd er een overwinning boekt. In dit geval op China, met Alwen Jochen. Op een slotdag mij ze nog 2 keer spelen. De wedstrijden binnen Tsjechië en Roemenië. Maar eerst vanzelfs nog even nagenieten van de overwinning op China. En een mooi succesje voor André Kupers. So we have to prepare. Prepare for 2 games today. First one, Czech Republic. Yeah, Czech Republic. Tall people, good players. So we have to focus on what to do. Yeah. Het korfbal is pas een beetje bekend waar in Marokko in 2010. Het stiert nog in de bannerskwam dus. En het wordt nu promoot op scholen en universiteiten om jongelui om het korfbal in te krijgen. Een speciale stichting Korfbal Nederland-Marokko is dwaande om takken hier al uiteen te zetten met een competitie in Marokko. Korfbal en Marokko, heeft dat toekomst? Ja, je zou eerst gedacht, als iedereen zo de vraag stelde, zou zeggen, hoezo Arabisch-Islamitisch land, korfbal gemixt, daar begin je aan. Nou, dat heeft ooit iemand tegen mij ook gezegd. Toen zei ik, ja, alles kan, want het zijn gewoon mensen namelijk. En mensen die staan open voor alles, en ook Marokkanen. Dus het heeft zeker grote toekomst. En Marokko kan weer omschijnen op een heel mooi debuut op dit eerste jeugd-WK hier in Ljouwert. Ze winnen haar laatste wedstrijd in Roemenië met 12 wedstrijden. En eindigen uiteindelijk op een heel krees 11e plak. Het is te hopen dat de competitie in Marokko uiteen zet, want ze willen graag nog sterker waarom komen. Nou André, die debuut als bondscoach van Marokko. We kunnen ook zeggen, du hast in eerste toernooi draait. Ja. Ja, hoe is die bevallen? Ja, heel goed hè. Heel goed. Ja. En meer dan verwacht. Nu 11e op een WK. Nou, dat is fantastisch van de 16. Dat hadden we niet durven dromen eigenlijk. Takamir is je best een groot evenement. Is het dan mogelijk dat je best is als bondscoach? Ik hoop dat er dan gewoon een Marokkaanse bondscoach mee is. En misschien dat hij wat assistentie nodig heeft. Het binnen spannende tijden voor de sportredactie van Omroep Friesland. Want Dirk Buitenzorg moet in april zijn eerste koers rennen. Allereerst, dat is de doelstelling van trainster Sjoukje Wagenaar. Als alles neven schema verint, dan zal Dirk hem op 4 april, komende toonsje dus, kwalificeren. En dan kan er zo'n 20 april zijn lang verwachte debuutmaatje op de baan.
Safir is nog net. Eerst moet Derek nog goed oefenen achter de startwijn. Want als hij dat net kan, dan gaat het hele feest net terug. Elke keer als wij een visite brengen om een Derek Buitenzorg, is er sprake van een hertelijke ontvangst. Dat de boer je schiet in de broek van benauwd. Dat dacht ik al. Ter band viel als een warm bad, met dank aan de familie Wagenaar. We zitten met us Derek in de eindfase van zijn opleidingstraject. Want als het ons Sjoukje leidt, dan draaft Derek deze mannen nog een officiële koers. Maar Derek moet eerst nog maar eens goed leren hoe het is om achter een startauto aan te draven. Nou, we gaan hier achter de startauto, mijn oren, doen we een paar rondjes. En nou ja, als hij braaf is, dan doen we de volgende stap. Maar de volgende stap is kwalificeren. Ja. Maar je bent al heel laaiend enthousiast, hè? Ik ben razend enthousiast, ja. Ik vind dat het geweldig is. Wacht je al zo lang? Dit is heel gewoon. Als je een goede voetballer hebt, zeg maar die van het Veen, Filip Djuricic, die jongen is nu 2021. Nou, daar had hem ik 10 hier op wachten. Dan is dit niks. Het is koersdag en dus is het op Wolvergeer een drokte van belang. Sjoukje en haar huid binnen tussen een drokt wanden met alle tarriedings. Even, wat heb ik nou? Oh, hier. Maak ik er wel uit? Het duo Sjoukje en Roel, het is een geoliede machine. Lip maar. Dit is nou, man. Nou, hel je maar aan. Dat is de startauto en Beugem is de starter. Is het nou zo dat Hinders vaak wennen moet als ze voor het eerst achter de startauto aankomen? Achter de auto moet je wel even trainen, anders is het natuurlijk, dan wordt het heel moeilijk. Dus dit is wel even goed voor Dirk, dat hij eventjes weet wat voor auto dit is. En niet voor Dirk, voor alle paarden. Ja, maar het gaat dus eigenlijk alleen maar om Dirk, hè? Oké, goed. Nou, dan doen we er zometeen even achter. Ja, maar die orenhinders maken me eigenlijk helemaal niks uit. Ja. We zullen wel zien zometeen, ja? Oké. Sjoukje draaft intussen haar roentjes op de baan, maar echt naar het zin gaat het nog net. Nog net gebod. Wat mij betreft ben we klaar, zo. Zullen we dat maar doen? Nou, ik ben maar matig tevreden, moet ik zeggen. Matig tevreden? Ja. Want? Ja, dan met zoveel hinders erbij vond ik dat ik dan maar net netjes op zijn rondje blauw zie me. Dat ik dan wel een beetje naar buiten zit te loeren. Dan pakt hij de buitenbocht? Ja, een beetje hoor. Ja, als hij dat in zijn wedstrijd doet, dan weet hij nooit wat natuurlijk. Nee, dan weet hij nooit wat. Maar is nou het hele schema in de war? Nee, we gaan gewoon, we gaan gewoon vanuit dat we 4 april kwalificeren. En dan kan ik nog wel een keer oefenen. Krijg zolang dat het goed doet. En wij hadden alle vertrouwen in de geoliede machine familie Wagenaar. Dit wie de sport van maandag 1 april. Na je weekend dan ben we de verzels weer. En alle dagen op radio, televisie en internet romomtinken voor de sport. Nou dadelijk skeer je naar het Nijs en Joet. Een heel mooie Junta wensen. Doeg!